Al lang zien staan. Heads up. Ja, maar de mensen die daar wonen vinden dat natuurlijk heel leuk. Dus dat is wel, was wel heel grappig. Dus hebben ze ook zo 3 jaren 70 woningen nagemaakt, zeg maar. En daar doen ze dan nu allemaal experimenten op die te verduurzamen.
I cared about what I was writing, but I didn't like the writing. Mean something? Yeah, please. Like it's about this text over here, so I'm just gonna take a few pictures of it. Do you want to check them if you're in? No, it's okay, Okay, fine. Yeah. amazing. Thank you. Enjoy. Yeah, enjoy. Nee, is alles. Kom maar. Kom. Ga zo laag.
dat je vanuit een bepaalde diepe overtuigingen naar de wereld kijkt. Dus met jou